Het Limes weerbericht door Floris van der Mark. Dag dames en heren. Vandaag krijgen we veel wolken, morgen ook nog. En daar kan zelfs wat regen uitvallen. Nou, wat kunnen we verwachten? Veel wolken, warm, het is lekker warm. Later weer de zon. Maar voordat de zon doorkomt, gaat het nog eerst regenen en dat krijgen we morgen. Morgen nog wat warmer na het weekend. En dinsdag kan er zelfs onweer bij komen, maar dat is toch ver weg. Nou, een plaatje voor vandaag, 18 tot 22 graden. In het midden en in het westen van het land kan er af en toe wat regen vallen. En in het oosten van het land blijft het gewoon lekker droog. Nou, voor vandaag komen vanuit het noorden buien. Ja, het midden van het land krijgt ermee te maken, het westen. Maastricht blijft wel in de nacht nog wel droog, denk ik, de hele nacht zelfs. En morgen, krijgt Maastricht ook weer regen. En vanuit het noorden komt later de zon door. En de wind is wel lekker aanwezig, windkracht 4 tot windkracht 8 langs de kust. Lekker stormachtige wind, dus oppassen. En temperatuur 16 tot 21 graden zelfs, dus aan de temperatuur ligt het niet aan. Is lekker warm. Nou, de komende dagen, donderdag 19 graden, vrijdag 19, gewoon 19 graden tot en met zondag. Vrijdag zon, wolken, zaterdag kan er af en toe een bui vallen. Zondag blijft het de hele dag bewolkt en kan een spatje vallen. Maandag 23 graden wordt warmer en zon en wolken. Ik denk dinsdag dat er onweer komt en dan wordt het nog warmer, kan plaatselijk in het zuiden 26 graden worden. Maar dat is nog ver weg. Nou, nog een fijne middag.